En ik ging bij een heel leuk stel, een heel gezellig homostel in Ween per maand. En die nemen bij mij naar alle gay bars daar in Londen, hadden ze me beloofd. Dus daar zoek ik heel erg naar uit. Wat ik dit dwang is vooral inspiratie op de waan lessen nemen. Gewoon mezelf weer wat verrieken en losbreken van het bekende. Om een nieuwe voorstelling te schreeuwen en die gaat Nachtvlinder heten. Daar hakkelt in hoor, ja, maar hij maakt nou nog stol krijgen, dan was hem nou nog echt inhoord, ja? Ja, we zijn nu dwan de NBN gaat van mij de voorstelling voortzetten naar de Zeehond. Dus die binnen ons contact opnemen met iedereen om te vertellen dat ik van sinds maar oktober 2015 tot april 2016 deze voorstelling speel je. Dus dat is al snel. Dat is zeker snel, zeker voor theaterbegrippen. Ja, dat is voor theaterbegrip heel snel. Maar ik had er gewoon zin in. Ik wist gewoon dat het komen moest. En ik denk, nou dan ging ik net meer nog hier bij wachten. En ik ga al heel veel materiaal. Want ik ga nogal een woest leven. Dus ik ga van alle teksten en versjes al schreeuwen. En ik ben heel benieuwd wat Londen mee brengen zal. Het wordt een beetje, de voorstelling wordt een soort Hollywood glamour, oude stijl sfeer. Dus daar ging ik helemaal in doen. Dus daar heb ik zin in. Is er iets van een verhaal al wat onder de zegt van ik speel in je persoon, bijvoorbeeld met Matahari, of het wordt een heel oorverhaal? Het wordt een soort theatraal concept, waarbij ik me net meer verstapje achter de verhalen van oren, maar Achter je eigen? mijn eigen anekdotes delen. Beetje biografisch of niet? Ja, het wordt... Heftig? ja. Ik denk dat er wel wat mensen denken, oh, ze nou maar niks van mij vertellen. Maar ja, dat zou ze kennen. Ja, let op en vooral erin beginnen. Ja. Wat spannend, joh. Ja, dus dat is weer een hele nieuwe stap. Sinds mijn Matahari viel ik dat ik daar kleer van weer. Dus dat is een soort verdieping in mijn artistieke beleving. Ja, maar een protte al voor skreun, maar er moet dus nog, het cement moet er nog tussen. Ja, het wordt uiteindelijk wordt de reden triet iets wat we misschien alle keer wel herkennen, een soort ziektocht naar jezelf. Waar ben ik nou eigenlijk en waar steen ik voor in het leven? En wacht je op wat oren meesten die brengen, maar dat is uiteindelijk die eigen route bepalen, meest.